dat is vorige week van de praktijk. En daar gaan ze aanspreken. Kom hier. Door de tandarts is gespecialiseerd in... Doe eens mijn tong, kijk eens. Wat compostief. Dan bouwen ze de tanden Isabella moet er ook even bij. Nee, Isabella. Oké, wacht. Welke doen we dus? Oh, die is gek. Oh, maar dat kan echt niet hoor. Mooi hoor. Doe die. Ja, oké. Oktober heb ik daar. Nu ben je net een paard. Oh, zie je? Kijk. Oh. Oké, volgende. Welke? Doe nu. Nu doe je stiekem met de andere camera. Annie. Dus je tandarts hebt maar goed met Nou, jullie stiekem met de over. andere camera. Ik moet er nog 7 maanden in hebben. Ja, wacht. Ja, Even net doen. 3 jaar. Doe die. Oh, doe zijn hoofd. Heel stiekem. Oh, wie is dat nou? Oké. Doe eens. Ik kan je niet stilhouden. Even lachen. Nee, in het midden. Ja, doe nu. Wacht. Ik hou hem, jij klikt. Wacht. Nee, open kijken. Hij doet het volledig op. Open kijk eens. Kijk eens, doe het in het midden. Nee, doe nog eens. Even stilhouden. En die.